Een bijzondere klas, de eerste lichting van de Rock Academie te Tilburg. We hebben het over 1999 en 12 ambitieuze jongeren die scholing willen hebben in seks, drugs en rock'n'roll. En nu zijn we 16 jaar verder en zijn hun dromen waargemaakt. De meeste leerlingen van de Rock Academie kunnen leven van de muziek. Een kwart staat nu zelf voor de klas. Eentje werkt er in de kinderopvang, een ander klust bij als fietscourier. Maar er is ook iemand die in 1 jaar in meer dan 20 landen in grote stadions optreedt. De ander heeft een kleiner publiek. Opa, bakkopa, gaat ons helpen. En weet jij wel wat hij doet? Eén artiest heeft net een album uit waarvoor je meer dan $1 miljoen moet neerleggen. Het rockbestaan is stressvol. 3 van deze dertigers hebben al een burn-out gehad. De 12 artiesten hebben 9 kinderen rondlopen. Maar er is ook iemand die zijn vader in huis heeft genomen. Rocker zijn, dat is tattoos zetten. Die hebben ze bijna allemaal. Maar het is ook, na 16 jaar, nog steeds gek zijn op de Dolly Dots. En heel bijzonder, in deze klas zit de enige Nederlander waar voetbalchagrijn Johan Derksen ooit iets positiefs over heeft gezegd. Ja, en Danny, dat ben jij. Oh, ja. Ja, heb jij je carrière een beetje te danken aan Johan Derksen? Nou ja, denk het wel. Hoe ben je daarbij gekomen? Hij vroeg mij daarvoor. Ik had een plaatje gemaakt in Amerika. Met de laatste knaken die ik nog had. En nou, toen bleek dat Johan al mijn andere cd's ook had. Die voor de rest niemand had. En toen zei hij van... RTL gaat een nieuw voetbalprogramma beginnen. En voordat ze een of andere kutband neerzetten... dan mag jij het doen als je dat wil. Jan, jij zat ook in de band. Hoe vaak heb je meegespeeld? Ik denk bij die uitzending met die Ali Specials, of weet ik wel, 100, 120. Nee, het waren 64 uitzendingen per jaar, denk ik. Ja. En dan deden we de zomer nog. En we hebben 1 zomer gedaan van 72 dagen lang. Ja, god, ja. Ja, iedere dag. Iedere dag, dus ja. Maar het was wel ook in die tijd, die periode, was gewoon heel stressy. En ik woonde toen, ik kwam uit Berlijn en ik miste hem, ik was homesick. Zeg maar, Jan, waarom kwam je helemaal uit Duitsland naar de Rock Academie in Tilburg? Ja, ik heb via een vriend gehoord van de Rock Academie. Ja, ik vond het super interessant. Ik ben heen en de toelating gedaan. En het wordt geaccepteerd. En ik wilde eigenlijk nergens anders meer heen. Ik dacht van, dat is het. Ja. En, ja. Ja, en dit is het. Het was ook wat, want jullie waren zelfs in 1999 als eerste lichting onderwerp van het journaal. Muzikanten zijn ze en geen muzici. De studenten die morgen beginnen aan de Rock Academie in Tilburg. Waarom is zo'n rockacademie hier nodig in Nederland? Omdat er nog geen enkele opleiding bestaat waar vanuit de visie van de popmuziek op hoger beroepsniveau lesgegeven wordt of een opleiding verzorgd wordt. Ruim 500 gegadigden melden zich aan voor de nieuwe opleiding. Na selecties zijn er uiteindelijk 42 uitverkoren. Het aanbod was van hoog niveau. Ja, Elton, jullie waren de eerste lichting. Hoe was dat om als eerste zo'n Rock Academie te starten? Ja, super. Echt iets wat je echt altijd wilde, zeg maar. Je had het conservatorium natuurlijk. En nu was er in één keer een opleiding, dan kon je gewoon rock, pop, dat soort dingen doen. Floor, we zagen het al, je moest ook echt auditie doen. Vond je dat spannend? Ja, dat was doodeng. Wat deed jij bij je auditie? Ik had toen al een bandje en die had ik mee. After Forever. Dus de hele groep ging mee. En ja, dan sta je daar met je groepje en dan bouw je je spullen op. En dan komen er een paar docenten binnen en dan doe je een liedje. Ik kan me niet herinneren of het er nou 1 was of 2. Dat weet ik niet, maar wel dat het heel spannend was. Ja. Maartje, waarom heb jij je aangemeld? Ik wilde muziek maken, heel simpel eigenlijk. Ja. Hoe dan ook. Wat was jouw instrument? Drums. Drums. Ja. Ja, en Jacqueline, ja, jij wilde ook naar die Rock Academie, maar je had al een bandje. Ja. Een klein bandje, Cress-Up, is later groter geworden. Hoe was jouw auditie? Ja, ik kan me daar niet zoveel van herinneren. Ik had al gespeeld op de open dag. Ik deed een liedje op de piano, volgens mij een beetje rommelig. Het was niet mijn beste ding wat ik ooit had gedaan. Maar ik had natuurlijk al op de open dag toen opgetreden en daar waren alle docenten al. Dus misschien was ik een beetje zo van, nou, ik heb de auditie een beetje daar. Dat gevoel had ik. Ja. Ja. Nou ja, en ik mocht met jou terug naar de Rock Academie. Ja. Nou, ik hoor wel ergens muziek. Ja. Het is net Fame, hè, zo? Te gangen. Oh, Fame. Ja, nou, die vibe, hè? Ja. Ging zo best. Ik heb geklopt. Oké. Kom mee, Jacqueline. Ja.
een doos heet dat. Goedemiddag. Klinkt goed. Echt gek. Hoeveelste jaar zijn jullie? Ik ben vierdejaars. Dus Oh, vierdejaars al. inderdaad ook bij elkaar. Heb ik nooit meegemaakt. Dus ik weet alleen de eerste jaar. En dat was inderdaad per blok was het dan jaren 50, 60, 70, 80. En dan ging je naar aanleiding daarvan liedjes zo spelen samen. Want jij hebt het niet afgemaakt, hè? Nee. Wanneer ben je eraf gegaan? Ergens in het tweede jaar al. Ja. Als Jacqueline nog maar net op de Rock Academie zit, speelt ze met Cresip op Pinkpop. Het is dé grote doorbraak en al snel valt het succes van de band niet meer te combineren met school. Was het een goede leerling? Nou, weet je wat je gelijk zag? Is gewoon dat zij verdomd goed wist wat ze wilde. En dat zie je niet al te vaak. Dus je krijgt natuurlijk heel veel leerlingen in de klas. Maar bij sommigen zie je meteen van, oké, die route zit al ergens in het hoofd. En ja, die is ze ook gaan doen. Ja. En, dus dat was ook voor ons niet een verrassing dat ze eerder van school wegging. En is de school nog altijd trots op Jacqueline? Ja, tuurlijk. Ja? Tuurlijk, ja. Tuurlijk. Als nu mensen, Rock Academie, ja, dat was Cresip toch? Ik bedoel, dat heb je nog steeds nu. Dus ja, en terecht toch? En heeft deze band een beetje potentie? Ja, zeker. Zeker. Ik zou zeggen, luister ook even. Ja, dat was toch mooi? Gaan we nog een klasje doen? Ja, heel leuk. Oh, die zitten er heel serieus in. Oh, dit is heel leuk. Gaan we gewoon kijken? Ja, klinkt wel leuk. Wauw! Lekker nummer hoor. Ja, lekker verrassend als je er zo in één keer binnenkomt. Ja. Maar je liet je niet afleiden, dus dat is goed. Hoe voelt het nou om hier weer te zijn? Ja, heel leuk. Het is ook zo leuk dat je dan van de ene ruimte naar de andere... en dan kom je in zo'n totaal andere sfeer. Ja, nee, helemaal. Ja, en wat ik zeg, kijk, ik studeer dit natuurlijk... maar ik doe dit nog steeds. Hè. Ik zit nog steeds in de repetitieruimte. Dat is voor hun ook als je dus het geluk hebt... en je blijft dit altijd doen. En dat zal vast kunnen als je zo fanatiek doorgaat... en goede songs blijft schrijven. En dan is dit voortaan je leven natuurlijk. Dan zit je hier. Als ik hier weer loop, besef ik me wel weer wat een droom het is dat dit een school is. Vind je het leuk op school? Ik vind het heel leuk op school, Ja? absoluut. Wat is nou je droom? Mijn droom? Tja, dat is moeilijk. Ik wil eigenlijk met deze band doorbreken. Dat is mijn allergrootste droom. Gaan we hier ook naar binnen? Ja, leuk. Ik heb smaak wat te pakken. Someday when my crying's done, I'm gonna wear a smile and walk in the sun. Never see me complain. I'll do my crying in the rain. Ja, hier hou ik heel erg van. Ja? Ja, heel mooi gezongen hoor. En hebben jullie zelf dan de harmonietjes gemaakt? Dat was echt een klus. Ja, dat weet ik. Dat is echt heel veel werk. Ik doe dat nu ook heel vaak. En dames, hoe kijken jullie naar Jacqueline? In de tijd dat de Rock Academie ontstond en dus Cresip hier op school zat, was het natuurlijk echt booming. Dat was al de shit wat happening was in Tilburg, weet je wel. Dus ik zat toen in groep 6 of zo. Dus ik ben daar wel echt zo mee opgegroeid. Dus ik wist wel, oké, als ik muziek ga maken, moet ik daarheen, weet je. Ik moet Dat was voor mij ook. Dus het was wel een soort van doel of zo, weet je wel. Van als ik dan dat wil, dan moet ik naar de Rock Academie in Tilburg. Nou, dan ben je gewoon een inspiratiebron voor een hele generatie. Ja, grappig. Ja, leuk. Ja. En hebben jullie nog verzoekjes aan Jacqueline? Je eigen werken nu ken ik eigenlijk niet zo goed. Oh ja. There'll be sunny days, there'll be rainy days, but they'll be passing without you. And our kids will grow, and their lives will bloom, but they will grow up without you. I hope they'll find you in the stars past the moon.
Zoiets. Als je dit weer ziet, denk je jezelf... oh, wat een te gekke tijd. Kom er nog maar eens even terug. Totaal. Ja? Ja, tuurlijk. Hebben jullie dat allemaal? Ja. Ja? Ik had het me nooit kunnen voorstellen. Ik was met Terk altijd gewoon moeilijk hiphop aan het maken. En wij zagen die school eigenlijk meer als... dan had ik in ieder geval geen gezeur aan mijn hoofd van mijn moeder... over het volgen van een opleiding. Dus ik dacht, ik doe dat. En daar ga ik dan af en toe een keer naartoe. En voor de verdere rest zoeken ze het maar uit. Ja, dat was wel mijn insteek. Ja, precies. Er ontstond gewoon vriendschap, weet je wel. Dat is supermooi natuurlijk. En veranderen ook mensen? Want bijvoorbeeld Jacqueline, ja, die werd plotseling heel groot met Cressip. Zag je die ook veranderen? Ja, die werd wel nep, ja. Ja? Ja, dat is de roem toch, hè? Ja, de tol van de roem. Verandert je wel. Ja, wat merkt je eraan? Ja, ik weet niet, in één keer wilden ze niks meer betalen. Moest je alles voor haar halen en zo. En... Moest je de piano dragen? Geen airco in repetitieruimtes en zo, weet je wel. Maar je had Cressip, maar Tariq, jij zat ook al bij een beroemde band. Ja, of band, wat is het? De Wu-Tang Clan. Hoe kan je dat het beste omschrijven? Ja, groep, ja. Uit New York. Grote groep, 9 leden. Laten we even een stukje kijken. From Park Hill, the house on Haunted Hill. Every time you walk by, your back get a chill. Let's Bill, who want to talk about skill. I spit like a to the grill. Elbow grease and elbow room. Baby play me, baby fall down, go boom. Party people gather round, count down to apocalypse. I'm the kid with the golden arms. Ja, echt een internationale beroemde act. En jullie hebben een speciaal project, hè? Kan je dat even duiden? Ja, we hebben een album afgelopen 6 jaar opgenomen. Die in die kist zit daar. En dat is 1 kopie. En daar bestaat er maar 1 van. Het is maar 1 cd? Er is maar 1 cd. Die komt nooit uit. Nooit op iTunes. Het is letterlijk een beetje afgekeken van de Renaissance-tijd. Toen dat het een soort, als kunststuk wordt verkocht. En dat is dat album daar, ja. Dat is dus een dubbelalbum. Wat staat erop? Daar staat een dubbelalbum van de Wu-Tang Clan op. 31 tracks. En dit zal maar 1 persoon in ieder geval deze century horen. En hebben. Er zijn geen digitale backups van. Er is letterlijk niks van overgebleven. Die is speciaal opgenomen op een manier waar niemand kopies had. 1,5 jaar lang in de kluis gezeten. En wie doen er allemaal aan mee? Ik heb een track opgenomen met Cher, wat heel speciaal was. Carice van Houten staat erop. En is hij goed geworden? Ja, hij is te gek. En hij is verkocht, hè? Hij is 8 oktober verkocht, ja. Ja. Dat hebben we, ja. Voor hoeveel? Voor hoeveel? Ja, dat wil ik weten, is dat geheim? Dat is geheim, het is in de miljoenen. In de miljoenen? Het is het duurste album ter wereld, ja. En Staat ook degene in de die hem Guinness Book heeft, of Records. mag hij de muziek delen? Nee, 88 jaar lang niet. Cool. Dus dat was wel... Een echt kunstwerk. Een echt kunstwerk, ja. Ivo, jij zat hier in de klas, terwijl jij eigenlijk ook al een beroemde band had. Ja, volgens mij, dat was in het eerste jaar dat we dat opnamen. Ja. Zeg even hoe de Sterker band, nog, we hadden... Zeg even hoe de band heet. Chocolate Puma. Precies. Zullen we even gaan kijken? Oh, ja? Liever niet. Maar hoe was die tijd met Chocolate Puma? Ja, het was bizar. Ja, we hebben het er wel eens over. Jacques brak toen door met Cressip. Ik met Chocolate Puma en we zaten net op die school. Dus we dachten, hé, dit is leuk, dit blijven we de rest van ons leven doen. Maar ja, het was vrij apart. Ik ging door de week naar school en deed daar mijn projectklussen en moest dat doen. En dan vrijdag meteen naar Schiphol vloog ik naar Engeland en deed ik daar 3 dagen optredens. En dan ging ik weer terug en weer in de schoolbanken zitten. Nou, en je moest ook wel af en toe terug naar school, want je grote liefde zat daar. Toch? Zo is het ook, ja. Weet je nog helemaal hoe dat ontstaan is? Ja. Oh ja, nee, goed, want ik heb het ook aan Jacqueline gevraagd. In Cul-de-sac, toch jullie huiscafé, zeg maar. Zeker. En ik wilde even van de hoed en de rand weten. Ja, hoe was dat? Waar was het? Wat gebeurde er? Nou, ik werd niet hier verliefd. Hier hebben we wel voor het eerst gezoend. Waar? Weet je nog waar? Ja, net buiten bij de deur. Vertel. Het was eigenlijk bij de auditie al van de Rock Academie. En die deden we op het conservatorium, want er was nog geen gebouwen, et cetera. En daar, ik had net mijn, wat was het ook, je gehoortest moest je doen of zo, geloof ik. Nou, die had ik gedaan.
Dus ik kwam uit de draaideur gelopen en toen kwam Ivo naar binnen gelopen. En die draaide zo weer mee naar buiten. En ja, die had zijn zinnen er wel op gezet. Maar in die draaideur, jullie zagen elkaar en het was direct baf. Het ging wel, er gebeurde wel zeker iets. Wat ik zeg, we hadden al nog verkering, dus niet dat we toen meteen dat het meteen aan was of zo. Maar er gebeurde wel, dat was wel een beetje verwarrend, ja, allemaal. En toen? Er was een eerste avond aan het eind van de introductieweek. En dan mocht je doen wat je wilde. En toen zei Ivo, zullen wij anders samen een liedje schrijven? Nou, dus ik dacht, oké. Nou, dus dat gingen we doen. En toen hadden we samen een liedje geschreven, ja. Still Want You, echt zo'n draak van een ballade. Nog steeds komt hij wel eens op feestjes. Moeten we hem spelen. Ja, en die zongen we dan samen. En toen was het allemaal nog steeds, want we hadden nog steeds al bij verkering. Hoor. Het duurde nog even dat het echt aan was, maar ja, het was wel niet te houden, ja. Grappig, leuk verhaal. Was natuurlijk nee, het is een bizarre jaar geweest voor mij natuurlijk. Omdat gewoon sowieso dat jaar met die 42 mensen in de klas. En ik ontmoette Ivo en we zijn nog steeds samen. En de band brak door. Dus het was voor mij een jaar waar heel veel kaarten gelegd zijn eigenlijk. Ja, nog steeds samen en 2 prachtige kinderen. Ja. Ivo, kan jij het nog herinneren, dat optreden? Ja, zeker. Ooit nog teruggezien? Nee, dat niet. Nee? Zullen we even gaan kijken dan? Ja? Moet het uitgebracht worden op cd? Nee, dat niet. Echt niet, maar op 1 cd Nee, en dan in een kluis en dan heel lang bewaren? Ja? Ja. En aan mensen laten bieden. Ja, zoiets. Ja. En Stella, jij had een relatie met iemand anders, namelijk met deze gast. Namelijk Herman Brood. Nou. Was toen net hem? Ja, maar dat was niet tijdens de Rock Academie, want daar was ik 18. En toen ik op de Rock Academie kwam, was ik 25. Ja, maar als je dan een relatie hebt gehad met Herman Brood, dan heb je toch wel echt de hoogleraar in de rock and roll, daar heb je les van gekregen. Dus moet je dan nog naar de Rock Academie? Klopt wat je zegt. En dat was... Ja, dat was een geweldige tijd. Maar de relatie met Herman, ik bedoel, de eigenlijke relatie, die duurde niet zo heel lang. Dat was een paar maanden dat we dat met elkaar probeerden. Maar pas daarna werd het interessanter en werd het leuker. Dus we zijn uiteindelijk, tot hij is overleden, dus het zal een jaar of 8 zijn geweest dat we met elkaar om zijn gegaan. En ja, ik vind het nog steeds een hele waardevolle tijd. En ik ben onwijs blij dat ik het heb meegemaakt met hem. En ik heb nu zelf een dochter. Ik moet er niet aan denken dat zij 18 is en... met Herman Brood thuis met een komt. man van 46, met een zekere reputatie. Ja, ik denk niet dat ik dat leuk ga vinden. Nee, Ja. maar ach. Daar is ze, hè? Norman, wat was de rol van Stella in de klas? Stella was wel een soort van aanjager. Ze was altijd wel daar wanneer de dingen moesten gebeuren. Ja, en wij hadden dat allebei wel, omdat we dus ook met elkaar in één huis woonden. Dus ja, hoe moet je dat... Nou ja, wij vonden inderdaad wel, als er dingen gebeuren moesten... dan liepen we wel snel van, nou, kom op, dan gaan we dat doen, weet je. Geen woorden, maar daden, huppakee. En had Stella ook een beetje acceptabele muzieksmaak? Nee. Nee? Ja. Nee? Nee, sorry. We gaan even kijken. Dit was jij helemaal aan het organiseren, want we hadden alles iets van het zal wel. En dan had jij danspasjes en dan had je voor ons allemaal van die truitjes gekocht. Ja, kijk, past er net in. Ja, maar goed, het was ook thema, hè. Het blok was jaren 70, 80. Dus Ja. toen dacht ik, nou, nu pak ik mijn moment. Dit is mijn moment, Ja, ja. Maar jij vond het ook te gek. Ik vond het allemaal wel leuk om te doen. Ja, En jij nou op het ik had podium gewoon... staat, je bent heel enthousiast. Ja, dat is waar. Ja, Bert dus dat het op het moment vond ik dan toch leuker dan ik dacht. Ja, het is waar, ja. Maar jij vond het niks, jij was het te cool voor. In wat vond voor ik, modus hè. zat jij? Nou, ik denk dat ik eigenlijk vooral toen metal wilde maken. Want ik vond metal heel tof. En eigenlijk vond ik alleen metal heel tof. En dat maakten we nooit. Wat ik nu eigenlijk heel jammer vind. Want als ik het zie, denk ik, man, ik had het eigenlijk wel leuk gevonden. Gemiste nu kans, wel, hè? Ja. Ja. En Maartje, jij bent dan drum, hè, hier? Ja.
Jij ik deed kom er ook niet altijd meer mee. achter dat ik dat was. Ik kon me helemaal niks van herinneren namelijk. Ja. Maar ja, inderdaad, daar zit ik. Dus nou weet ik het weer. Drum jij nu nog altijd heel veel? Ja. Waar speel je allemaal? Ik heb 2 bands, dus echt straattheater en gewoon theater en muziek gecombineerd. En ik speel in de Efteling als drummer. En die 3 dingen, daar kan ik voor rondkomen. En daarnaast maak ik mijn eigen muziek. En dat is gewoon omdat ik dat wil doen. En dan speel ik gitaar en zo en zingen. En speel je ook nog wel eens een moppie dolly dots? Nooit. Nee, nooit. Nee, nooit. Nou ja, Stella is natuurlijk was toen al de aanjager. Maar volgens mij ben je nog altijd aanjager van grote evenementen en feesten. We gaan even kijken. Ja. Is dat heel anders dan de Wu-Tang Clan? Ja, behoorlijk. Ja. Wat is het, Stella? We keken naar Glamorama. Dat is een van mijn bands. Ik richt feestbands op. En die begeleid ik verder. Daar doe ik management voor. En die probeer ik weg te zetten in het land. Op bedrijfsfeesten, festivals, dorpsfeesten, noem het maar op. Het ziet er zeer feestelijk uit. Dankjewel. Zo heeft iedereen in de klas wel zijn specialiteit. En Elton, ja, je had ook een zeer bijzondere specialiteit. Het grunten. Ja. Neem mij even mee, wat is grunten? Grunten is eigenlijk schreeuwen, maar dan een beetje low-pitched. Ja, zeg maar. Ik stel voor dat je het even voordoet. Heb je ook nog een screamer? Dus... Ja, dat. Ja. En kan je hier misschien ook de Voice of Holland mee winnen? Nee. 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 Proberen. Nou, dat ligt aan de Voice of Holland. Ja, vind ik ook. Ja. Ja, waarom ging jij naar de Rock Academie? Om het te maken in de muziek. Dat was je droom? Ja, ook wel met metal hoor. Ik bedoel, het was wel echt van... ik zat al in een metalband. Maar toen was het heel moeilijk om inderdaad... ze gaven geen les in grunten. Dus het was gewoon moeilijk. Het genre is nog steeds moeilijk hoor, om te verkopen, zeg maar. Want je zit nog altijd in een band, maar je droom is niet echt waargemaakt, hè? Nee, niet echt. En je sprak daarover in het prachtige Zeeland. Natuur betekent voor mij mijn hoofd leegmaken. En even weg zijn van drukte en van spanning. En gewoon niet hoeven na te denken over iets. En dat is iets wat ik best wel veel doe. Mijn kopje is al best wel vol met allerlei dingen. Voornamelijk met muziek. Ik ben ook wel een beetje piekeraar. Maar als ik hier dan ben, dan is het even van klik. Weet je, het geluid van de zee en... Hier hoef je ook niet na te denken. Hè? Het is gewoon, het spreekt voor zich eigenlijk als je om je heen kijkt. Ja. De eerste jaren van de Rock Academie heeft Elton het naar zijn zin in Tilburg. Met zijn studiegenoten klikt het en samen spelen ze regelmatig de pannen van het dak. Maar het leven in Tilburg valt hem steeds zwaarder. Net als de studie. Ik zat in het derde jaar van de Rock Academie en ik liep gigantisch achter. Sowieso met theorie. En eigenlijk boeide mij dat ook niet echt. Dus ik had zoiets van, waar heb ik dat voor nodig, weet je wel? Als ik iets hoor of wat dan ook dan. Ik kan wel gitaartablaturen lezen. Dus dat vond ik helemaal niet boeiend. En ik wilde gewoon terug naar hier. Ik wilde gewoon terug naar Zeeland. Het was voor mij daar gewoon genoeg. Ik heb echt tot het einde van het derde jaar ben ik daar gebleven. En het was gewoon klaar. Het feit dat je zeg maar, zo terug naar huis verlangt, kan er dus voor zorgen dat je eigen zo rot voelt, inderdaad. En er kwam ook niks meer uit mij, hè? Ook muzikaal gezien. Niks. Pakte ik gitaar, of wat dan ook. Probeerde krampachtig liedjes te schrijven. Nou, zo werkt het dus helemaal niet. En dat was heel, heel moeilijk.
Elton gaat terug naar het mooie Zeeuws-Vlaanderen. Hij pakt ook zijn oude beroep weer op en gaat aan de slag als pedagogisch medewerker bij een naschoolse opvang. Nogal een overgang, maar het is de juiste keuze. Het werken met kinderen, het geeft mij veel voldoening. Want ja, je werkt met, weet je wel, best wel energieke people, om het maar even zo te zeggen. Ik ben geen creabea, ik ben niet echt een super knutselaar of wat dan ook. Maar ik vind het bijvoorbeeld wel leuk om dan de muziek te gebruiken in mijn vak. En die kinderen vinden dat ook leuk. Als je een gitaar meeneemt, dan hebben ze hem op. Ja, interessant, weet je wel, snaren. En dan leg je uit van, dit is dit, en dit is dit, en dit is dit. Eltons muziek is voor de fijnproevers. Voor de kinderen past hij het genre ietsjes aan. Maar metal is niet uit zijn leven te slaan. Het eerste album van zijn band Tellurian is vorig jaar positief ontvangen. Opa Bakkerbaard heeft een huisje, in dat huisje daar is het goed. Opa Bakkerbaard gaat ons helpen, en weet jij wel wat hij doet. Maar zijn mooiste publiek zit aan de keukentafel in Zeeland. Dochtertje Livia. Hij veegt de vloer, zo veegt hij de vloer. Doe 3 kleine kleutertjes. Kleine draak. Ja, hoe kijken jullie hiernaar? Heel leuk. En Elton, hoe is het voor jou om nu hier weer te zitten? Toch, ja, veel mensen uit je oude klas hebben hun sporen verdiend in de muziek. En ja, hoe zit jij hier dan? Ja, ik vind het super tof om iedereen weer te zien natuurlijk. Maar het is bizar, een beetje een surrealistisch gevoel eigenlijk. Van, wow, weet je wel. Het is echt wel heel gaaf, dit. Maar is het ook confronterend voor jou dat je denkt bij jezelf... ja, ik heb het niet helemaal weten te maken? Nee, want ik heb mezelf op een gegeven moment daarbij neergelegd van... oké, dit is wat ik doe, binnen mijn kunnen. En ik ben er tevreden mee, zeg maar. Ik hoef dan, dat streven, dat is weg. Van, weet je wel, mocht het ooit op mijn pad komen, prima. Maar ik vind het wel goed zo. Ik heb mijn gezin, ik heb mijn baan en ik doe nog heel veel in de muziek. Alleen, het is niet op het niveau van een professional of wat dan ook. Dus... En Ron, is dat voor jou een beetje gelijk verhaal? Want jij bent ook een keer gestopt met de muziek. Ja, klopt, ja. Waarom? Eigenlijk, ja, overbelaste oren. Dat is gewoon even het ding. Overbelaste oren? Je kon de muziek niet meer aan als muzikant? Nou ja, ik ben op het nu een studiootje begonnen. En ik nam bands op en ik zat de hele dag te mixen. Ik maakte zelf muziek. Ik speelde bij Stella in de band. En ja, je bent constant zit je in het geluid. En ja, op den duur houdt het dan een keer op. Of het is in mijn geval. Ik kon gewoon geen geluid meer verdragen. Dat lijkt me heel heftig voor een muzikant. Ja, tuurlijk. Maar ja, je kan niet doen wat je het liefste doet. Ja, was het een beetje een burn-out wat je had? Was het gewoon te veel? Ja, dat zou je het kunnen noemen. Ja. Wat ben je dus ik ben ook echt iets heel anders. Ja, even. Kijk, daar staat hij dan. Hé, daar staat hij. Ja. Want je hebt nog altijd je muziekstudiootje, maar daarna, om rond te komen, ben je ook fietscourier, hè? Ja. En gaat dat goed? Ja, dat gaat goed. Ja. Een beetje actief. Ja, ik denk af en toe van wow, ik heb eigenlijk een hele luxe baan. Of ik sport en ik krijg ervoor betaald. Ja. Maar was dat voor jou lastig? Want jij komt ook met een droom op de Rock Academie. En op een gegeven moment moet je hem net als Elton ook een beetje aanpassen. Ja. Ja, maar het is nog niet vertrokken, die droom. Ik bedoel, juist doordat ik toen die burn-out had... half jaar lang helemaal geen muziek geluisterd. Toen ben ik zelf weer, heb ik het opgepakt voor mezelf. Ben ik Nederlandstalig gaan schrijven. En ja, ik schrijf gewoon muziek. Ik ben gewoon volop aan muziek bezig. En dat... Oh, fantastisch. Ja. Dus de droom is er nu. De droom is er nog. Ja. Wat goed. Nou, ik hoop dat het lukt. Maar even iets anders. Ik wil heel even naar Danny, want wat was hij voor jongen? Hilarisch. Ja, hilarisch? Ja. Spraken ze in koor? Nee. Ja? Ja, ik heb altijd heel veel om Danny moeten lachen. Ja. Grote bek, je was ook vaak boos. Maar boos op... ja. Hij zag er toen ook al zo goed uit. En hij was altijd wat... Nee, niet zo. Kijk, ik heb hier gewoon een of andere anaconda aan. Hij maakte altijd wel een beetje de gang en de humor en de relativerende grappen
in de klas. Naar ons, maar ook richting de leraren. Dat was altijd leuk. De discussies met de songwrite-leraar en met dat soort dingen. Die waren leuk. Ja. Nou ja, en je hebt nu je eigen theatertour, dus wij zijn even bezig kijken. Ja, natuurlijk heeft het met look te maken, maar ik denk dat iedereen met een look te maken heeft, snap je? Dus ik denk dat, weet je wel, hiphoppers die kiezen het petje uit wat bij de hoodie past of zo. Maar ik voel me hier wel het beste in. Dus ik vind dit ook het mooist. Ik stond vroeger mijn moeder maakte mijn kleding vroeger. En toen stond ik in zelfgemaakte pakken op het podium. En dan gingen wij samen wel eens naar de gordijnwinkel. En dan kochten we daar een stuk stof. En dan maakte mijn moeder daar een pak van. Ja. Ja, ik ben niet altijd de best geklede man van Nederland geweest. I close my eyes, then I drift away into the magic night. I softly say a silent prayer like dreamers do. Then I fall asleep to dreams, my dreams of you. De laatste paar jaar gaat het echt heel goed. Daar ben ik wel heel erg dankbaar voor. Ik heb me echt mijn ballen uit mijn broek gewerkt hiervoor. En ik heb een soort plaat voor mijn kop gehad. Dat ik, ook toen niemand het leuk vond... toen ben ik gewoon door blijven gaan met wat ik deed. En ja, soms niet heel erg handig, want je verdient er geen reet mee natuurlijk. Alleen, ja, ik ben wel blij dat ik het gedaan heb. Want ik heb nooit zoveel aan hoeven passen aan mijn muziek. Dus dat is wel prettig. Vind ik wel leuk. Nou, nee, weet je, gemaakt, dat vind ik doe gewoon wat ik leuk vind. En ik kan er inmiddels goed van leven. En dat was eigenlijk altijd mijn streven. Maar dat heeft er meer mee te maken omdat ik het liedjes schrijven eigenlijk het leukst vind. Dat is ook gewoon die leuke link naar de Rock Academie. Ik deed daar songwriter. Weet ik ook nog. Maar ik kreeg daar mijn eerste les songwriting. Ik had net 1 maand gespeeld en toen was het al niet goed. Ik weet ook nog welk liedje het was. Ik was met dit bezig. Maar een van mijn allereerste liedjes. I'm driving again. Don't know where to. Ja, stop maar even. Ja, wat je daar doet, dat is... Zou je eigenlijk een ander akkoord moeten pakken? Vind ik moeilijk. Ik kan gewoon niet zo goed tegen als iemand zegt tegen mij wat ik wel en niet moet doen. Ja. Zo is die, hè? Ja. Zo is hij. Nog steeds, ja. En hij had het over de singer-songwriter-klas. En volgens mij hebben jullie 1 beroemd lesje gehad van Bertus Borges, hè? Beroemde saxofonist die onder andere bij Brood heeft gespeeld en bij de Earring. Ja. Vertel eens, Jacqueline. Nee, er was helemaal nog geen plan voor de songwriters, volgens mij. Er was nog geen leraren ook, een van de eerste lessen. Dus wij zaten, dat was in de 2e week of zo, dus wij zaten met z'n allen zo in de klas. En toen zei hij, ja, wat zou ik eens vertellen? Toen ik kan wel wat vertellen over wat welke drugs voor invloed heeft op je songwriting. Dus dat heeft hij toen aan ons geleerd, ja. Ja, maar wat voor voorbeelden kwamen die? Nou, hij deed een streep. Hij zette een streep op het bord. Ja? Ik weet het, ik heb natuurlijk dus de beste les ever in de history geweest. Hij zette een streep op het bord. En dan links waren de drugsoorten die niet bevorderlijk waren voor het creatieve proces. En rechts wel. Nou, wat stond er links? Nou ja, wat is niet bevorderlijk? Dus wel bevorderlijk links waren natuurlijk de alle hallucinerende drugs... zoals paddo's, truffels, LSD. Ik kan er nu zelf nog wel een paar erbij zetten. Ja. En rechts waren dus de drugsoorten waar je dan toch wel wat minder creatief van werd. En welke zijn dat dan? Ecstasy en MDMA. En coke, dat weet ik dan niet zeker. Maar was dit een puur theoretisch lesje? Ja, we hadden echt geen idee. Hij vertelde op een gegeven moment viel het ook stil. En dan zei hij, volgens mij was het LSD, ik heb geen idee. En dan zei hij, ja, daar krijg je soms ook wel eens grootheidswaan van. En het gevoel dat je gaat vliegen. Dus toen hebben we in de band op een gegeven moment afgesproken...
dat je alleen LSD mag nemen als je op de grond zit. Want als je uit een raam of bij een raam bent, dan moet je met dat soort dingen altijd een beetje oppassen. En wij zaten daar alleen maar zo. Oké, dit meen je niet. Ja, dat is goed. Ik vond het, het is gewoon super indrukwekkend. Ja. Ik kreeg wel vrij snel na die les een andere leraar. Floor, jij kon jouw lessen niet helemaal vinden, hè, op school. Je bent er zelf op zoek gegaan. Ja, nou, ik kon in ieder geval op vocaal gebied niks vinden. Wat zocht je? Nou, ik wou in eerste instantie doen wat ik al deed en daar meer over begrijpen. En wat deed je? Ik zong vooral heel hoog. Dat vond ik toen heel belangrijk, dat ik dat goed kon. En dat kon ik al wel, alleen had ik geen idee waar ik mee bezig was. Ik deed in verschillende stijlen, maar ook dat wist ik niet precies hoe dat nou werkte. En toen kwam er een zangdocent van het conservatorium een workshop geven, Edward Hoepelman, vanuit muziektheater in Tilburg, conservatorium ook. En toen dat klikte met hem enorm. Dus vanaf dat moment heb ik bij hem lessen kunnen volgen en ben zelfs nog muziektheater en opera gaan doen na de Rock Academie. En jij wist al van jongs af aan wat je wilde, toch? Ja. Vanaf wanneer zat dat erin? Nou, eigenlijk middelbare school. Toen deden we een musical. Daar op het podium staan was verkocht. Schoolbandjes. Zeker, en je hebt het ver geschopt, want je zit bij Nightwish. En ja, misschien Elton, jij bent een metal-fan. Dus kan je ook een beetje duiden hoe groot Nightwish is? Nightwish is in het female-fronted gedoe het hoogst haalbare. Einde verhaal. En jij toert nu met Nightwish? Ja. Met een wereldtournee. Waar ben je net allemaal geweest? In welke landen? We zijn net in Zuid-Amerika geweest, dus het continent. Met Brazilië, Argentinië, Chili. Hoeveel concerten ongeveer gedaan? 14. We zitten net aan het begin van de wereldtour. Dus jullie moeten Europa nog doen? Australië? Ja. Japan. We gaan naar China waarschijnlijk. Nou ja, fantastisch. En ik mocht erbij zijn in Finland. En Finland is natuurlijk jullie thuisbasis. Dus ja, ik naar Nightwish en dat werd me wat. Ja. Imposant, moet ik zeggen. Ik krijg een beetje de kriebels nu. Ja? Ja, want het is wel... het is toch wel groot. We hebben deze show 1 keer eerder gedaan. In een andere stad in Finland. En daar hadden we een goede 15.000 man. Maar hier wordt het net even een stapje groter. Dus er zijn hier Finnen die zo trots zijn op de band. Daar moeten we bij zijn. Nightwish is een nationale trots. Hier is de grootste band van Finland. Grootste exportproduct. Daar zijn we hartstikke trots op. Ja, want Floor en Nightwish zijn groot. De band toert over de hele wereld en verkoopt miljoenen albums. En dat sprookje begint in 2012. De oorspronkelijke zangeres stapt uit de band en dan bellen ze zomaar Floor uit Holland. Hoe was dat toen dat telefoontje kwam bij jou? Daar kon ik met mijn verstand niet bij. In de zin van meteen ja. En daarna, wauw, hoe kan het? Van alle mensen op de hele wereld. En ze belden tijdens mijn zusjes trouwerij. Ik had eigenlijk zoiets, nu even niet, kunnen we morgen doen? Ja, is goed. En toen kreeg ik een sms'je. Ja, het enige wat we je wilden vragen... Het enige... What? Ja, wauw. Sinds dat telefoontje is Floor uitgegroeid tot de onbetwiste frontlady van de band. Maar nu is het toch wel een beetje gespannen, zo vlak voor een groot concert in Finland. En daar kan ik me iets bij voorstellen. Morgenavond sta je dus hier. Ja. Hoe voelt dat? Ja, een beetje onwerkelijk nu. Ik ben best wel een beetje jaloers op ons publiek. Maar ik zou dat ook wel eens willen zien. Dat lijkt me wel gaaf. Nog een laatste repetitie en soundcheck, want alles moet natuurlijk kloppen. Zeker nu er voor Floor bijzondere gasten zitten op de eerste rij. Speciaal voor het optreden zijn haar ouders ingevlogen uit Nederland. Dat ging goed, hè? Goedemiddag. Leuk een keertje live te zien. Nou, dan alleen op televisie. Nee, maar dit is toch ook heel leuk om te zien, zo'n repetitie al, ja. Hoe is dat nou als ouders, om zo'n frontlady als dochter te hebben? Kun je weggaan? Trots, maar vooral ook heel ontroerend. Als ik daar zit, dan zit ik gewoon de tranen rollen over mijn wangen. Wat is de ontroering dan?
Trots. Het is natuurlijk trots, maar kan u het ook geloven? Nee. Het is allemaal een sprookje, hè? Het is niet echt. Nee. Het blijft ook zo. Echt waar. Dat went nooit. Is de vader ook zo trots? Ja, maar vooral ook omdat ze heeft bereikt wat ze bereikt heeft. Ik vind dit ook een beetje topsport. Je moet er heel veel voor doen en heel veel voor laten om op dit niveau muziek te maken. Want dit vak is wel een vak met heel erg veel drugs en rock'n'roll. Dus om dit evenwichtig te doen, kijk, daar ben ik nou trots op. Maar heeft u nooit gedacht, oh, maar Floor, waarom ga je nou naar de Rock Academie? Waarom kies je dit pad? Ga je het serieus leren? Nou, we hebben het er wel over gehad. Maar we hebben voor de rest altijd gezegd, als jij dit echt wil, moet je dat doen. En dat vind ik ook het mooie en het ontroerende als je je droom kunt leven. Dat kunt doen wat je echt graag wil, wat je ambitie is. Ja, dat is prachtig. Dat is echt mooi. En weet je waar ze zitten straks? Ja. En kijk je dan? Ja, dat ga ik wel doen. Natuurlijk. Ja. En zie je ze dan ook of niet? Ja, ondanks hoeveel mensen er ook staan, om de een of andere reden vind je elkaar wel. Ja. Dat wordt dan weer een mooi moment. Ah, zakdoek erbij. Geniet ervan. Ja. Als de regen optrekt en het stadion langzaam volloopt, is er voor Floor nog een meet and greet met de fans. En die komen uit heel Europa. En niet alleen de fans zijn gek op Floor. Ook de bandleden van Nightwish kunnen niet meer zonder haar. And at first she was just supposed to be a stand-in for the rest of the tour. We didn't make any decisions immediately. But after a few months it became obvious that she's the one. And what has she added to the band? Dedication, motivation, charisma. She really stands her ground. She's very easily slips into the role with us, and not actually a role, it's just the way how personalities are. It's very easy to communicate and do things. She's at home doing this. She really is at home. Wonderful. 3, 2, 1. Okay. Thank you. No problem. Good. Zo. Het ziet er prachtig uit. Dankjewel. Hoe voel je je? Het is nu nog een half uur voor de show. Ja, nou begint het wel te komen. Je moet er niet al te veel aan denken, maar toch, je weet dat er 24.000 man staan. En daar voel je wel. En heb je dan soms ook het idee van, oh, als ik het maar kan? Oh, en waarom doe ik het eigenlijk? Nee. Nee, dat niet. Zeker niet waarom doe ik het eigenlijk. Nee, ik ben er helemaal klaar voor nu. Nou. Ja. Mag je nog huggen? Ja. Ongelooflijk veel succes. Dankjewel. En vooral geniet ervan, hè? Ja. Ga ik zeker doen. Jullie hopelijk ook. Dankjewel. De volgende ochtend zijn de decibellen een beetje uit mijn oren en ontmoet ik Floor bij haar hotel. Hoe voel je dan zo'n ochtend na een concert? Beetje stijf? Ja, meestal heel moe. Kijk, ik heb een platenzaak gevonden. Zo. Hier hangen we. Hier hangen we.
Dat ben jij. Dat ben ik. Met zo'n, nou, Hoe kijk je nou naar jezelf? streng. Maar met die foto ben ik blij. Heeft het lang geduurd voordat je dat aankon om dit te zien? Dat jij tussen die grote band staat? Ja, omdat ik heb een beetje twee manieren om ernaar te kijken. Enerzijds is het vanuit dat die grote band waar ik in ben gekomen. En dat blijft een beetje wauw. En aan de andere kant zijn dat goede vrienden geworden. Mijn broers. Met wie ik van alles meemaak en deze ongelooflijke tijden meemaak. En dat is ook een goede manier om naar te kijken. Dat vind ik een gezonde manier om vanuit dat oogpunt de voetjes op de grond te houden. Kom, we gaan naar binnen, we gaan platen uitkiezen. Ja. Maar in Finland kun je met Floor niet rustig een platenzaak binnenlopen. Excellent. Wonderful. You're the best singer of Nightwish. Thank you very much. She's the? Yes, the best, of course. The best singer of Nightwish. Yes. And I cried yesterday. Oh, wow. Why? Because she's so good. Kiitos. Thank you. Great. Thank you. Thank you. Ze huilen. Ja. Mooi, hè? Ja. Zo sterk en stoer als ik haar gisteren op het podium haar fans zag betoveren, zo moeilijk kan ik me voorstellen dat Floor amper 3 jaar geleden nog alleen maar thuis op de bank kon liggen. Zwak en vermoeid door een burn-out. Waardoor heb jij een burn-out gekregen? Te veel. Te veel op de verkeerde manier doen. En klappen incasseren. Ik verloor mijn band na 12 jaar. Daar was ik niet blij mee. After Forever heb ik echt dus vanaf mijn 10-jaren gedaan. Prachtige albums gemaakt. En net toen alles eigenlijk heel goed ging, toen stortte het allemaal in. En hoe hard ik het ook wilde, en het was gewoon weg. En dat kon ik niet meer maken. Maar hoe zwart was die periode van jouw burn-out? Nou, dat is geen leuke tijd. Dat is echt verschrikkelijk, want je kunt niks. Naakt voelde ik me. En dat was, dat past helemaal niet bij iemand die normaal heel veel doet. En gemakkelijk overal naartoe gaat en gemakkelijk met mensen. Je krijgt echt een oprechte hekel aan alles. Muziek, verschrikkelijk. Hoeft voor mij echt niet meer. Metal, belachelijk. Moet je zien hoe het eruit ziet. Ik had er helemaal niks meer mee. Ik wou er zo ver mogelijk vanaf. Is dat ook waarom je moeder zo ontroerd is als ze naar je kijkt? Dat ze zo jouw tocht en jouw gevecht hebben meegemaakt? Zeker, ja. Ze weten dat het niet vanzelf is gegaan allemaal, ja. Ik denk, als ouder wil je toch altijd het beste voor je kind. Heb je nog naar ze gekeken tijdens het concert? Ja, maar ik ben ook zo'n emotioneel mens als mijn moeder. Dus als ik haar zie, dan krijg ik brok in mijn keel. En dat is letterlijk. Zo'n brok in de keel is niet alleen een metafoor. Je voelt dat echt. En dat gaat niet als je zingt. Dus ik moet dat heel beperkt houden. Oh, Floor, je bent helemaal ontroerd. Dat was mooi, dank je. Ja, jij bent het. Ja, het is mooi verteld. En wat ontroert jou dan zo? Mijn ouders. Om wat ze hebben meegemaakt met je? Ja, en ik heb hun niet gezien natuurlijk zo. Dus omdat ze... om te zien hoe zij dit beleefd hadden of dat beleefd hadden. En alles even verteld achter elkaar. Dat maakt op mij wel indruk. En als je er nou zo naar kijkt, realiseer je dan ook wat je allemaal bereikt hebt? Ja, en op een andere manier. Want je bent er iedere dag mee bezig. Dus natuurlijk ben je er heel bewust van. Maar in de context van dit alles... Ja, misschien anders, ja. Hoe anders? Nou, wel heel trots. En je gaat toch weer terug naar een tijd waar je niet dagdagelijks mee bezig bent. Dat meisje wat daar op de grond zit voor dat oude fabriekspand, wat net 18 was. En nu, je gaat constant nadenken. 16 jaar, wat is er inderdaad 16 jaar gebeurd? En waar is iedereen? En waar ben ik? Goh, nou oké. Ja, dat is genoeg momenten geweest dat helemaal niet aan de orde was. En waar ben je nu dan? Ik ben nu heel gelukkig. Dus ik doe ook nog eens
gave dingen, echt hele bijzondere dingen. Maar ik ben vooral gelukkig. En dat is nog veel belangrijker dan misschien wat je bereikt. Of misschien ben je gelukkig door wat je bereikt hebt. Maar dat zou ik niet willen zijn. Want dat kan weggaan. Net zoals dat After Forever ineens weg. Ben je dan ongelukkig? Maar daar wil ik eigenlijk helemaal niet over nadenken. Of als Nightwish vandaag weg zou gaan, zou ik dan ongelukkig zijn. Maar nu ben ik gelukkig. Stralen van geluk. Ja. Ja. Heel mooi om te zien. Wat vind jij ervan, van Floor en Nightwish? Ik heb haar een beetje gevolgd met After Forever toen in die tijd. Ik vond het gewoon interessant om te zien. Geweldige stem, vond ik al de eerste dag dat ik haar hoorde. Ik vond het tof om te zien. Ze was toen een beetje bezig met wat wij net mee bezig waren. Een beetje dat wereldtoeren, net buiten Nederlandse grenzen. Ik vond het interessant en ik vond het geweldig. Echt heel trots. Is dat dan toch de grote droom, zo'n wereldtour? Is dat het? Het is heel leuk. Maar de grote droom... Ik denk dat je gewoon blij moet zijn in het leven. Kijk, ja, we hadden het net over Elton's droom... dat hij misschien niet waar heeft gemaakt, maar een schitterend dochtertje. Dat is toch mooier dan al het andere, weet je. Dat had ik ook. Toen ik mijn dochters dus kreeg, toen vervaagde basically alles. Dus de stoere rockhelden van 1999 uit Tilburg. Die worden allemaal sissies als ze Allemaal kinderen sissies. krijgen. Is dat het? Nou, mooie klasse uit 1999, toch alweer 16 jaar geleden. Ik wou jullie bedanken voor de verhalen en vooral voor de mooie muziek. En laten we nog één keer teruggaan naar die 16 jaar geleden. En dan wel met alle dames van de klas nog één keer één liedje, Killing Me Softly. From